In deine Armen zu träumen ist so schön bei verliebter Musik. Maar is er wat heel bij Piet? Ja, maar anders ging het niet bijlopen nog. Nee? Ik kan niet lopen, ik word na een week geopereerd. Na die dingen, dan krijg ik naar je knieën. Oké. En hoe oud ben je dan? Jo. Hoe oud best? 64. 64, oh ja. Waar ik volgende maand ook. Oké. Ben met een verband. Is een Mustang even deur zetten? Oh, ik heb hem wel allemaal 10 jaar deur gaan, dat maakt me niks uit. Nee? Nee, ja, het is zo mooi hè. Ja? Ja, daar geniet je van. Een goede kaarslaan, maar daarvan genieten. Zit even 80, zit even 65. Nou, 70, nou en daarachter de jeugd, dan bracht het mooi dan. Ja, hè? Wat wil je nou meer? Ze, we hebben nog biljetten, maar we hebben schaken. En ik ga nu even achter het schaken daar en we heel stil blijven. Is het spannend? Steen nou iets verder vet. Ja, dit, nou ken ik wel. Ja, ik ken wel even wat zeggen. Zit je meer elke week? Ja, haast elke week. Alleen nog nooit de toevallige wedstrijd zijn in de club. De Sint-Anne-parochie zijn Poetenpost. Ik vind dat toch een beetje vriendschappelijk. Ja, dit is een hele gemoedelijke sfeer. Is kellerij? Nee, het is vaak een oase voor rust, om zo te zeggen. Dit leuk bij de schakerij. Ja, dat is leuk. We hebben het lip mee besticht voor vanavond. Ja, een speciaal ding. We hebben ze Ja, dit is de oudste stappen van de Beeldhoek. Van het beeld. Ja, geweldige mensen, de beeldjes, jongen. Recht voor de raap en ik ook. En ik ook. Nou, Piet is hij zei me memtje mij. En hij is ook een beetje bang van me. Ja? En dat had ik het liefst. Ja. Ben je wel eens wat op een versiertoer? Nou, wat denkst nou? Dat gaat er nooit weer uit en dat werkt ook niet. Nee? Nee, houd toch op, man. Dat is toch het mooiste in het leven wat er is. Ja? Wat denkst? Ja. En joh, heb wat een gouden tand. Ja, hou ik van. Ja? Beetje glamour en glitter. Dat hoort allemaal bij die verleidingen. Ja, neem je dan wel eens even met? Wat denkst nou dan? Alles bloeit nog, hoor. Jazeker. Ja. Alles bloeit nou, dat ken je met mijn dagen, ja. Nou moest eens horen. Ja, hij moet Nijweg naar het ziekenhuis met zijn oude knie. Hij kan niet meer op de knibbels. De standjes zijn er niet meer bij hem. Hoe is het verder met de gezondheid? Heel best, alleen naar je knieën. Ja. En dan kun je wel weer even vooruit. Ja, ik heb al 20 jaar vooruit niet. Want jij hebt ook wat een mondelijke stem. Nou, dat is de kanker komt. Ik heb een stemband en ik kanker had. Hij is er al 36 keer bestraald. Heb je dat nou aflopen? Is dat nou helemaal klaar? Dat ik ben schoonverklaard, zeg. Ik kon niet verder gaan. Dat beter ken je niet. Nee. Dus daar houdt ze nog wel even vol, Piet? Hoop ik wel. Sterren we achter de bar. Nou, dat zal wel, ja. Ik zal wel daar nog maar in de beurt.